Het werk onder Herenwalkade luidt stil. De steenwand brokkelt al en wordt vervangen door een stenen daamwand. Maar de ondergrond is zo hut dat het aanbrengen van de noodzakelijke ankers zo trilde dat er skeer dreigt te ontstaan onder huizen. Toen is het werk stilheid en toen ben we aan het zoeken naar een nieuwe techniek om die damwanden goed te verankeren te kunnen. En daar zijn we op te wachten. Daar ben we nou uit. Een nieuwe methode met orenankers kan wel zonder skeer, maar is duurder. In totaal kost het de vertraging 3,5 ton. Daar binnen de gemeente en de ondernemer het correct doorheen worden. Nou, de nieuwe aanpak is dat we het nou net erin tikken, maar dat we het erin boren. En dan komt er een soort vloeibare beton komt erbij. En die zet hem vast in de groen. En dan hebben we precies dezelfde verankering. Alleen het is wel een duurdere methode. Buurtbewoners binnen net blied maar de vertraging. Het lijkt het visueel net zo bot dat we beperkt binnen, maar wat betreft het manoeuvreren met uw rijdend materieel, dan is het hard naar keren hier. En dat is lastig. Wij zijn uw parkeerplek al 4 maanden kwijt en het zo eigenlijk vaak is hier alweer kleerwijzen. Maar we betalen hier wel goed 50 euro voor. 55 euro en nou ja, dat maakt je net weer natuurlijk. Nee. En ben je ook iets tevreden over de communicatie vanuit de gemeente? Nee, heel erg slecht. Als zij iets vertellen, dan is het meestal te let, want dan gaat de krijgt ervoor in de krant staan. Dus dan zeg ik jongens, te let. De communicatie is lastig. Wat ze naar u staat communiceren net, nee, dat dienen we graag oorsje in wilt. Ik vernomen dat wij ietsjes tekortschoten binnen mijn communicatie. Ik zal er nog een keer extra aandacht aan besteden dat we met dit soort grote projecten, want die hebben we toch vaak in het veen, dat we nog meer aandacht besteden aan die communicatie wanneer even iets misschiet of wanneer een bepaald werk even stillijnt. Neffens hardsuikers zal het werk de komende weken weer beginnen. De vertraging had dan 2 maanden worden.